Dus dit is jouw pronkstal? Ja, pronkkamer. Je kan koffie drinken, thee drinken bij mij. Als we stikkers 20 gasten hebben. En dan zien neem ik mij de rondom, terwijl de scoren en boeties. En die horen het zien en die zitten hier wel eens te koffie drinken. En te praten. Ja. Over alles wat hier hinget aan. Het gaat jou vooral om het hindergoed, of niet? Ja, naar de graaidboer. Ik hier ook woord van de bouwboer, maar dat is daar ook meer voort. Want daar kan ik net op praten, heb ik net mij belippen. Maar van de graaidboer, dan ben ik een beetje, ja, niks voortsmeten. Ik zeg altijd, als het voortsmeten wordt, zal Hessel blijven doen. Eerst Hessel zijn eigen drijven hoor. Smitten jou wel eens wat vat? Nou, dat is moeilijk. Maar ik denk ook al 40 beren voortsmeten. Nou had ik nog 40, maar voortsmeten, ja. Daar ben je net zo goed in, hoor. Nee, maar ja, het hing het al hier vol. Nou, als je in het museum komt, dan maak je van de ene pak naar de andere pak. En hier hing het alles aan de rond. Ja. Ja, wat moet je? Je had eigenlijk te meer rond, of niet? Ja, Of hij het er volk woord? nee, te meer rond. Want de enkele dingen had ik nog net. En die heb ik geen plak van. Dat kreeg ik van een man die het vreemd zit. Ik denk dat met Hessel maar ha. Ik ga dan gewoon zijn. Ik weet net meer wie het is. Ik ga me nooit weg, jongen. Maar dit was een mooi hostel, no? Maar nee, voortsmeten. Nou, dan moet ze eerst Hessel even op. Ja, ze mag ik wel een op. Maar de skier is mij net voortsmeten. Hier ga je nog zat het jet. Kruipstal. Zei jij het? Ja. Dus net meer zoals nou? Nee. Hij is een namen, ze hebben een stut meer. Ze hebben een wand op elkaar. Zijn er waterbedden en speciale jacht? Ja. Praat van niks. Heb je nou ook wel eens iets wat je geen idee van werd het verbruikt werd? Oh ja, dat ben ik nog. Zo dit. En die, ja, dat dacht ik bij je hoor. Dacht ik. Maar ja, ik denk wel eens wat, maar ja, als je historicus bent, maar waar je denkt, mag je net op praten. Ik wil graag weten dat die is dat Hessel daar wat verbruikt. Ja. Maar dan mag je het ook weten, of niet? Ja, maar als het hetzelfde zijn, dan ben ik aardig geweest. Nou? Oh, nee, hier nog niet. Nee, dan moet je oppassen. Komt er een moment dat jou alles had? Nee, dat rijd je net en dat moet ik net, want dan heeft er geen streepje meer. Goeie, Heren, wat ben je on man? ik had de Geervlecht rondgebracht. Dat Geervlecht dat is een bladje van een natuurvereniging van de Gediek en omstreken. Aha, Ja. heel schudde ik echt u als een natuurman. Oh, dank u wel. Dank u wel. Wat is het toch maar natuurmeesting en bun? Ja, ik weet het net. Ik weet net wat dat is, maar je meid je dat heel vaak mee, hè? Ja. Ja. Maar wat de oorzaak is, weet ik net, ja. En wat is nou jouw favoriete bist? Dat zijn reptielen en amfibieën. Ah. Ja. En Ja. heb je die wat op een gediek? Nou, salamanders en zo, en kikkerts wel, maar voor reptielen maar echt de Liphuisterheide op de heide van Duurswoorde en dat soort dingen, hè. Dus je 2 keer wel gauw eens op een heidom. Ik ben er haast elke dag, kan ik wel zeggen. Ja? Ja. Ik monitor de Liphuisterheide op ringslang, adders en levendbadenhagen. Dat is ook al sinds 1990. Die gegevens gaan al naar de Universiteit van Amsterdam. En hoe is het maar de Liphuisterheide? De laatste jaren loopt het weer wat aan. Er komen wat meer nieren, adders. En er komen weer meer levendbadenhagen. En de ringslangen, dat gaat heel goed zelfs. Oké. Ja. Dus je bent een blied man? Is dat net als jij, hè?
Je begint een beetje te stralen zelfs. Ja, een beetje. Uitbundig, dacht ik. Ja. Maar als het minder gaat, werkt het dan ook op jouw humeur? Ja, natuurlijk. En dan had de vrouw in je leven. Tuurlijk werkt het op jouw humeur. Dus dan neem je jou zagrijnig om en dan weet zij, ja, Edwin deed de Kijk, en Salomon. aan de kap was je en hoe de stand is, ja. Ja. En is je vrouw wel eens mooi de heide op? Jawel. Ja, die maakt dat ik van horen natuurlijk, hè. Dat je grote hobby is, dan... ik had thuis nog een hele serie schildpadden, dus dat moet ik... maar de vrouw moet ik goed vinden, want dan gebeurt er echt niks, hè. Nee. Een hele serie schildpadden. Ja, ik had er meer dan 100 hangen. Want ik had er met kweek nog, ik had met 10 verschillende soorten kweekt. En al die jonkjes erbij, ja, ik heb meer dan 100, maar ik ben nooit uitbouwen. Ik had nu nog een 15, 20. 100 schildpadden Ja, in een huis. in een huis, ja, bij ons. Nou ja, Ja, zwinters, maar ze hebben binnen, nou. maar stroffel je dan net door die beesten? Dat je, Nee, zit alweer in speciale bakken. Hè. Oh, Ja, er is net last over een vlier. Nee, valt al die mee. Ja.